Welkom bij HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit met Tom Verstappen. Jarenlang werd een vrouw uit Zonhoven systematisch gedrogeerd en misbruikt door haar toenmalige partner. De 54-jarige man legde het misbruik niet alleen vast op video, maar bewaarde en ordende beelden ook in een perverse collectie. Het Openbaar Ministerie maakte op vrijdag 12 december tijdens de laatste zitting zijn strafeis bekend. Geert, je bent onze rechtbankjournalist. Ja, je hebt vandaag best wel een heftige zaak bij je. Vertel eens even. Ik doe dat nu al een jaar of 13, 14, maar iets van deze omvang heb ik toch nog niet vaak meegemaakt. Het gaat hier ook over feiten die liefst 9 jaar lang hebben geduurd. Met een totaal weerloos slachtoffer dat van niets afwist. Er zijn ook wat parallellen te trekken met een andere zaak. Pélicaud in Frankrijk. Vertel eens even. Klopt, dat was in Frankrijk dus een man die verdoofde zijn vrouw ook, maakte haar totaal weerloos, bewusteloos. Maar het grote verschil in de zaak in Frankrijk, dat hij andere mannen uitnodigde die zich ook konden vergrijpen aan zijn echtgenoten. Dat is hier met die zaak in Zonhoven niet het geval. Dit gaat over een man die alles op zijn eigen houtje heeft gedaan. Geert, dat is natuurlijk een heel onderzoek gevoerd. Wat weten we eigenlijk over hoe dat de man te werk ging? De bal is eigenlijk aan het rollen gegaan door de vrouw zelf. Zij voelde zich niet goed. 's ochtends zat dan altijd blackouts. Ze wist totaal niet wat er aan de hand was. De avond ervoor zat zwarte gaten. Ze voelde zich suf en dergelijke meer. En ze is zich beginnen afvragen hoe dat kan en wat er is. En het begon haar zo stilletjes op te vallen dat ze het niet had, die suffigheid of die vergeetachtigheid, op dagen dat haar man de deur uit was. Dat hij bijvoorbeeld weg was om zijn hobby te gaan beoefenen. Want hij zat ook nog in een verenigingsleven. En zo is ze dan zich beginnen afvragen, wat scheelt hier? En is ze ook naar de dokter gegaan. En daar hebben ze dan haar bloed en urine onderzocht. En daar bleek dan van alles los mee te zijn. Ja, want het is opmerkelijk. Het duurt natuurlijk een hele tijd voordat de vrouw zelf de link legt tussen mijn man is een hobby beoefenen en ik voel me eigenlijk best wel oké. En de andere dagen waar dat ze niets meer weet. Ze gaat uiteindelijk dan naar de dokter. Ja, wat vindt men eigenlijk in die urine? Ja, er blijkt allerhande slaapmedicatie en andere pillen in haar urine te zitten. Medicatie die zij niet neemt. Dus ze vraagt zich af, uiteraard hoe kan dat? Maar ze legt al snel de link opnieuw naar haar man. Die neemt wel van die pillen. Uiteraard neemt hij die pillen, maar dan in andere doseringen dan wat zij krijgt toegediend. En haar man haalt die pillen vooral bij bevriende apothekers en een huisarts waar men het goed mee kan vinden. Want ja, het zijn pillen waar je normaal een voorschrift voor nodig hebt. Maar hij weet dat toch zo te regelen dat hij voldoende of zeer hoge dosissen kan krijgen. We weten ondertussen dus dat de vrouw heel wat slaapmiddelen en verdovende middelen in haar urinestaal had zitten. Ja, de vraag is dan, hoe komt dat daar terecht? Ja, hij gaf haar 's avonds altijd een kopje thee. En daar deed hij de medicatie en dergelijke in. En de vrouw viel daar dus op. Dus als ze dan zelf die thee had gezet, dat ze dan geen hoofdpijn had, geen blackouts, niet versuft was, dat ze wel nog alles kon herinneren van de avond ervoor. Dus de thee heeft haar geen goed gedaan. De vrouw zelf confronteert haar echtgenoot met dit. Ja, wat is de reactie? Ja, inderdaad. Ze begint zich natuurlijk af te vragen, wat is dat hier allemaal? En dat die pillen zijn van hem. En iedere keer ben ik ellendig als hij 's avonds bij mij is en andere dagen niet. En ja, de man die probeert eerst te ontkennen. Ja, die ontwijkend antwoorden en dergelijke meer. Maar bij mondjesmaat moet hem dan toch toegeven van ik zit er wel voor iets tussen. Maar ik heb het gedaan omdat je beter zou slapen en zo van die en allemaal. Zo van die sussende woorden. Maar ja, daar begint van alles te dagen bij die vrouw. Ja, dit kan niet, dat mag niet. En dan stuurt ze me eigenlijk wandelen. Ze zegt, kom, hup, het huis uit. Moet het hier eens alles op een rijtje gaan zetten. En dan, de man trekt dan op hotel. Geert, de vrouw stuurt de man dan wandelen. Hij gaat op hotel. En intussen vindt de vrouw ook wel wat zaken thuis die dat ze niet direct kan plaatsen. Dat klopt. Ze vindt allerhande seksspeeltjes. Waarvan ze het bestaan niet afwist. En ja, er komen alleen maar meer vraagtekens bij. En uiteindelijk zal dit ook een argument zijn om ook naar de politie te stappen. Van kijk, dit is er allemaal los. Er zitten dingen in mijn urine die er niet in horen te zijn. Ik vind hier seksspeeltjes en alles. Ik ben altijd suf en van die dingen. En ja,
Het is een optelsom van meerdere zaken die haar doen besluiten om naar de politie te stappen. En Geert, uiteindelijk wordt de man ook opgepakt. Vertel eens wat meer daarover. De politie die valt binnen in het hotel waar hij zit. Ze arresteren hem en al snel blijkt, vinden ze bewijsmateriaal. Bewijsmateriaal in de vorm van filmpjes. Niet enkele, geen tientallen, honderden, maar tienduizenden filmpjes vinden ze. Die hij gemaakt heeft zoals hij zich aan zijn vrouw vergreep. Met allerhande seksspeeltjes en ook attributen die je maar kunt indenken. En die filmpjes heeft hij dan ook nog gestopt in mappen die hem een naam geeft, waar hem zijn inspiratie haalt bij bedenkelijke titels op YouPorn en andere. Geert, je was ook bij de inleidende zitting en natuurlijk bij de laatste zitting van afgelopen vrijdag 12 december. Hoe verliep die inleidende zitting? Inleidende zitting, dat is een soort van voorbereiding op het proces dat gaat komen. Daar worden afspraken gemaakt tussen de advocaten, onder meer over uitwisselen van conclusies, over hoe zij de zaak bekijken en dergelijke meer. Daar hebben de vrouw, het slachtoffer dus, en de man elkaar voor het eerst weer teruggezien sinds die hele lange periode. Dus dat was wel iets aangrijpends, iets emotioneels natuurlijk. En er was ook hun meerderjarige dochter, die was ook daar. Zij zat in de zaal en voor het meisje werd het helemaal te veel. Zij is snikkend naar buiten gelopen toen ze haar papa zag. Ja, heeft natuurlijk een behoorlijke impact. Wat maakte je van de houding van de vrouw en de man zelf? Op het proces dat een vrijdag is geweest, werd de man binnengevoerd. Geboeid voor de ogen van zijn ex-vrouw inmiddels en zijn dochter, heeft er 2. Hij brak helemaal, zal ik zeggen, want hij begon daar te wenen en heeft heel te liggen vechten tegen tranen, voor zover wij hebben kunnen zien. En hij heeft, hij zat ook de hele tijd te bibberen met zijn been zo op en af stikken de hele tijd. Dus hij stond stijf van de zenuwen. En ja, hij had het moeilijk om uit zijn woorden te komen, want de rechter vraagt dan ook traditioneel, en waar woont jij? En toen stamelde hij de Zwarte Brugstraat. Dat is dat de rest van de gevangenis. Dus het was wel bijzonder, vond ik, om dat zo te horen zeggen. Geert, de man maakte dus niet zo'n goede indruk. Ja, wat is van de man op dit moment? Want hij zit in de gevangenis, hè? Ja, hij zit hier langs ons, bij de geburen, zal ik zeggen. Die man had een dikke job in de bankwereld. Die beheerde grote budgetten voor... had veel contact met projectontwikkelaars en dergelijke meer. Had ook een redelijk sociaal leven in het Zonhovense. Het was wel een bekend figuur eigenlijk. En plots viel die man weg. Niemand zag die nog. Dus, en toen is het ook door de geruchtenbollen wat op gang gekomen. Wat ervan scheelde, voor het eigenlijk in de media is gekomen. Die daar al allerhande verhalen in Zonhoven, de ronden over hem. Bij het proces was uiteraard wel heel confronterend nog eens voor hem. Hij beseft nu ook wel dat hij is zijn vrouw kwijt, zijn kinderen kwijt, zijn job kwijt, zijn sociaal leven. De echtscheiding is aangevraagd en uitgesproken. Er zijn wel nog wat... De financiële kant van het verhaal zou blijkbaar nog moeten geregeld worden, maar het is intussen een ex-koppel, ja. Maar ja, het is natuurlijk ook niet min wat hij uitgespookt heeft. Ja, en afgelopen vrijdag 12 december was dan de laatste zitting. Hoe gaat de rechtbank eigenlijk om met zo'n gevoelige zaak? De advocaat van Luc de Broek, van de vrouw en de dochter, die vroeg om de zitting achter gesloten deuren te houden. Dat is iets wat niet zo vaak gebeurt, maar in zedenzaken gebeurt dat wel. En vooral ook om de slachtoffers te beschermen. Dat is eigenlijk de insteek daarvan. Ik kan me inbeelden dat er wel heel wat vervelende details zijn prijsgegeven over de privacy. De advocaat sprak ook over openbare zedenschennis en dergelijke meer. Allerhande minder fraais. En daardoor hebben ze de zitting achter gesloten deur gehouden en zijn we er maar heel eventjes kunnen bijblijven. Ja, men wil eigenlijk alles doen om de slachtoffers te beschermen. Dat is ook heel begrijpelijk natuurlijk. Hè. Geert, wat eiste het Openbaar Ministerie als strafmaat? Ja, er wordt 10 jaar gevorderd. Is dat veel of is dat weinig? Dat zullen we zien. De rechter kan natuurlijk nog beslissen of ze daarboven of daaronder gaat. Even ter vergelijking met de zaak Bilico, waar ik er straks zei. Maar die dan wel mensen, er nog anderen bij betrok, die heeft 20 jaar cel gekregen. En hier is dus 10 jaar gevorderd. Over een maand, op 9 januari, weten we hoeveel dat ook effectief zal zijn. Ik heb geen glazen bol, maar ik kan hem ook nog zo wat enkele jaren ter beschikkingstelling krijgen van de strafuitvoeringsrechtbank. Dat wil zeggen dat hij van heel nabij wordt opgevolgd. Of dat ze misschien gaan zeggen van als hij 1 keer zijn celstraf erop zit, of dat hij voorwaardelijk vrijmaakt, dat hij bijvoorbeeld een behandeling moet volgen voor zijn seksuele problematiek.
Ja, Geert, ik onthoud vooral dat er heel erg veel schade is aangericht bij de slachtoffers. Je gaat dat natuurlijk voor ons blijven verder opvolgen. Als het vonnis valt, dan zullen we dat berichten via de HBVL-app. Dit was HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app. Bedankt voor het kijken. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan op ons kanaal of check het in de HBVL-app. Tot de volgende keer.